Lang geleden was er een grote tovenares die gek was op mooie dingen. Een zon, maan, een aarde, maar vooral sterren. Ze kon er maar niet genoeg van krijgen. Kom, dacht ze, ik maak er een sterrenmens bij. Zo eentje die glanst en flonkert, blij en stralend, vol van leven en natuurlijk heel innemend. De grote tovenares wilde hem daarvoor rijkelijk belonen. Ik voorzie hem van alle luxe die er over de hele aarde te vinden is, zei ze. Maar ho, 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 een botsing met arme hongerige Afrikaantjes. We geven ze alles. Een babyhandje rijst is meestal wel genoeg. Daar is niks mis mee. Niks no fout niet, zeggen ze daar. Maar meneer, als je te veel en te snel eet, kan er ook wel eens wat uitvallen. Nou ja, hooguit een paar tanden. Je kunt alles pakken, nemen en genieten. Er is genoeg voor iedereen. Als je alles een beetje verdeelt, moet dat goed lukken, denk ik. We zijn tenslotte mondig genoeg. Je moet het iemand wel gunnen, natuurlijk. Luxe is lijden, zeggen ze wel eens. Al geldt dat dan alleen voor de kijker. Het zijn vooral de handigen die niet luisteren, maar het wel voor elkaar krijgen. Neemt u maar. Hap, slik, hoppa. Ach ja, er is toch genoeg. What else do we want? Leven de vrijheid. De madame ook weg. Heeft de kerk ook nog invloed? Happen maar, basiliek à la crème. Een beschermengel? Ook, weg ermee. Is het niet heerlijk? Is het niet eerlijk? Hij kan de hele wereld wel aan. My goodness. Ik denk dat ik meneer even tot de orde roep. Dit gaat niet goed, geloof ik. Hij vergrijpt zich aan alles. Aan zichzelf. Aan alles. And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. Nou ja, bijna alles. Zo innemend bedoelde ik nou ook weer niet. Ik denk dat ik maar helemaal opnieuw begin, dacht de tovenares. In a rich man's world. Money, money, money. Always sunny. In a rich man's world. Kom, laat me even nadenken, zei de tovenares. In de doofpot ermee. It's a rich man's world. A man like that is hard to find, but I can't get him off my mind. Ain't it sad? And if he happens to be free, I bet he wouldn't fancy me. That's too bad.